Het spraakmakend seizoen is weer ten einde. De kampioen werd gekroond. Zijn we een mooie kroon, zeg! Maar uit een zeer betrouwbare bron hebben we vernomen dat er een nieuw Formule 1 seizoen aan zit te komen. Dus nu, een gesprek met de kampioen. Wie heb ik aan de lijn? Hallo, hallo! Ja, hallo, Jos. Hey Jos, je bent live in de uitzending. Vertel eens wat over het nieuwe seizoen van Jos vs. Mitch. Oh, ja, hoi Hubert. Ja, bedankt dat ik in de uitzending zit. Vertel eens wat over het nieuwe seizoen. Ja, dit seizoen wordt echt super vet. Ik ga racen en Mitch die doet ook mee. Ja, oké. Dat weten we. En wat nog meer? Nou ja, we rijden zeg maar in auto's een paar rondjes en dan hopen dat we niet keihard crashen. Maar is er ook nieuwe info dan? Ja, ik ben nu tweevoudig kampioen. Dat is helemaal geen nieuwe info. Nee, maar wel leuk om nog een keer te zeggen. Maar voor Mitch niet. Wie is dat? Maar Jos. Haha, ik neem je maar in de maling, Hubert. Dit seizoen hebben we weer nieuwe engineers. En hoe komt dat dan? Ja, als je vorig seizoen gekeken hebt, dan weet je wel waarom. Maar dat heb ik helemaal niet gedaan. Dan kun je de pot op, Hubert. En wie zijn dan deze nieuwe engineers? Jongens, stel je eigen eens voor. Hola, ik ben Juan. Je suis Spaans. Juan, daar klopt echt helemaal niks van. Hou je mond, puta. Mijn naam is Piet. Piet Paulusma. Whatever. En dan nu het weer van morgen. Nee, Piet, daar zit helemaal niemand op te wachten. Oh. Ontmoen. Dit seizoen wordt spannender dan ooit tevoren. Oh. Het moeilijkheidsniveau gaat omhoog. En elke race moeten Jos en Mitch zich kwalificeren. Jos, hoe komt het dat jullie je dit jaar wel moeten kwalificeren? Nou ja, dat was zeg maar een foutje. We hadden zeg maar kook besteld op het bedrijfsfeest. Maar die verlepte Mogol kwam met cola aan. Ja, want dat is coke in het Engels. Hey Hubert, ben je klaar mee? Zoek het lekker uit, hè? Fuck. Nou, dat was een leuk gesprek. Jos vs. Mitch komt terug. Binnenkort op GPP. Hallo, dat is mijn tekst. Hou jezelf vast. Waarom zou ik me in godsnaam vast moeten houden? Nou, want anders crash je. Yay! Wij hebben echt weer zin om al die kapotte auto's te repareren. Ik hou van broccoli. We zien je binnenkort bij de eerste race. Tot dan. Hallo, ik ben Christian. Hallo, ik niet. Lipo.